De voetballers van ONS Snits moeten het van een beetje in de eerste wedstrijd na de winterstop opnemen tegen koprenner Kozakken Boys. Een wedstrijdverslag van Roelof de Vries. Kozakken Boys is de betere ploeg, maar het is net zo dat ze Hielendal fotveegd worden door de nummer 1. Toch komen ze pas na 38 minuten, dat wel, op een vastsprong. Kozakken Boys, hier is het doelpunt van Nasser El Kayati. Een van de beste spelers aan de kant van de ploeg uit Werkendam. Onder andere een aardige spits, Barry Powell. Maar deze man kent er ik wat van. Krijgt van rest, wordt het dan uiteindelijk nog zelfs 0-2. Het deksel op de Noors, zo moest het wel sissen. Het is een wat lullige goal van Ritsi Basowski, maar hij gaat er uiteindelijk wel in. 2-0 dus bij rest en dan wordt het vanzelfs voor de ploeg van Bert Hollander nog een drege klus om er wat van te maken. Ze bezieken het wel, krijgen net een vraat aan kansen, maar ze nou en dan best een beetje gevaarlijk. Maar ja, dan komt die counterdruk aan. Hier is de paas van Nasser El Kayati en dan is de counter vlijmscherp. Bij de tweede peel komt die bal uiteindelijk te landen bij Gwaron Stout. Hij laat hem goed weer om. In eerste instantie gaat hij er dan nog net in. En daar is die man weer, wat mij betreft, de man van de wedstrijd, Nasser El Kayati. En hij maakt het, liet ze 20 minuten vertierd, de 3-0. En dan is de wedstrijd toch echt Hielendal beslist. Uiteindelijk wordt het dan nog zelfs 4-0. Een beetje flatteerd, maar eens hier ONS Snits in Sky van Kaars. Hier werd de goede actie. En uiteindelijk dan nog in de rebound een doelpunt van de invaller Arif Iral Masbilek. ONS Snits krijgt het toch moeilijk, want haast alle ploegen onder hadden die wonnen het toch. ONS Snits zakt het naar het 14e plak.